Westerschelde-tunnel misschien al binnen 2 jaar tolvrij, als de gevolgen voor het milieu niet al te negatief uitvallen. Ja, dat kan nog wel een smetje zijn in dit verhaal. En verder in deze uitzending. Vuurwerkvrije zones met oud en nieuw. En meer dan 800 cadeautjes in huis. Goedenavond. De Westerschelde-tunnel kan mogelijk al voor 2025 tolvrij gemaakt worden, mits alle seinen daarvoor op groen staan. Dat zei gedeputeerde Hardy van der Maas na afloop van zijn gesprek met minister Harbers. Volgens de minister hangt dat dan wel af van verschillende factoren. Ik praat erover verder met politiek verslaggever Heiko Strietman. Jij was erbij in Den Haag. Ja, hier horen we toch wel iets nieuws, hè, voor 2025. Ja, dat is in ieder geval wat ze willen. Het is de vraag of dat ook kan. Want er worden op dit moment 2 onderzoeken gehouden. Een verkeersonderzoek en een milieuonderzoek. Nou, van het verkeersonderzoek weten we dat het op 3 knooppunten in Zeeland sowieso drukker gaat worden. Maar de vraag is, wat komt daar nog bij? En wat gaat het dan betekenen? Krijg je dan meer uitstoot? Ontstaat er geluidsoverlast? En welke maatregelen moeten dan genomen worden? Kortom, dat gaat geld kosten. Wat we als Rijksoverheid hebben gedaan is gezegd, wat hebben we minimaal nodig? Namelijk als je vanaf 25 de personenauto's tolvrij hebt, dan ben je sowieso 140 miljoen kwijt. Die hebben we alvast apart gezet als Rijk. En wat er voor de rest nodig is, dat zal de komende maanden moeten blijken uit het aanvullend onderzoek. In de motie van de Kamer stond, er wordt een redelijke bijdrage van de provincie gevraagd. Wat wordt daar nou mee bedoeld? Ook dat is een vraag die kunnen we pas beantwoorden op het moment dat alle onderzoeken klaar zijn. Als je weet wat de milieugevolgen zijn en wat je eventueel aan aanvullende maatregelen moet nemen. Dus we hebben nu afgesproken zo snel mogelijk die onderzoeken klaar en daarna om de tafel. En dan kunnen we ook de financiële bijdrage over en weer. Dan weet je ook echt over welke bedragen je het hebt. Ja, je hoort het de minister zeggen. Hij wil eerst de onderzoeken afwachten. De provincie houdt er overigens rekening mee dat de uitkomsten van het onderzoek naar de milieueffecten nog wel eens een spelbreker zou kunnen zijn. Ik kan me voorstellen, als dat te veel negatieve effecten geeft, dat wij verplicht zijn als provincie om dan mitigerende maatregelen te nemen. Daar hebben wij dan wel mee te dealen. Dus met andere woorden, ja, dat kan nog wel een smetje zijn in dit verhaal. Ja, als ik hem zo hoor, dan ben ik er nog niet zo zeker van. Nee, want het hangt er echt van af. De onderzoeken houden namelijk rekening met al het verkeer, dus ook het vrachtverkeer. En wat je door alles heen proeft, is dat vrachtverkeer ja, echt wel de zere plek is. En het is de vraag van, kijk, het personenvervoer, dat gaat er doorheen, daar is geld voor. Als die maatregelen of als de uitstoot zeg maar, daarvan meevalt, dan zou het dus eerder kunnen dan 2025. Maar dan is nog steeds de vraag, hoe zit het met dat vrachtverkeer? Want als daar de effecten groot van zijn, ja, dan zijn de maatregelen ook groter. Dat gaat dus enorm veel geld kosten dan. Nou ja, dat weten we na de kerst. Dan worden de onderzoeken bekendgemaakt en openbaar gemaakt. En ja, dan zullen ze moeten gaan rekenen om te kijken van, kan het eerder tolvrij? En de hamvraag zal zijn, kan dat dan ook voor het vrachtverkeer? Dankjewel. Een bijzonder, maar ook verdrietig gezicht in Koudekerke vandaag. Een groot deel van het dorp liep uit om afscheid te nemen van de 5-jarige Mayra. Die is overleden na een kort ziekbed. De familie bracht het meisje in een stoet naar de begraafplaats. De straten stonden vol met mensen die de nabestaanden een warm hart toedragen. Morgenavond is er ook nog een lichtjestocht voor Mayra. In de gemeente Terneuzen mag dit jaar op 16 plekken geen vuurwerk worden afgestoken tijdens Oud en Nieuw. De zones liggen voornamelijk rond zorgcentra, het ziekenhuis en plekken met dieren. Eerder lieten de gemeenten op Walcheren weten het niet te doen, al wilden ze dat wel graag, maar de politie heeft aangegeven niet genoeg capaciteit te hebben om erop te controleren. De afgelopen 2 jaar was er in Nederland een algeheel vuurwerkverbod vanwege corona. Wie maakt de beste ambachtelijke boerenkaas van Zuid-Nederland? Vandaag werd voor die eer gestreden bij kaasboerderij Schellach bij Middelburg. Het was al de 40ste keer dat de keuring werd gehouden, maar pas voor het eerst in Zeeland. De keurmeesters hadden behoorlijk wat opmerkingen. Ik moet zeggen, wij vinden ze lekker. We hebben ze heel smaakvol. En zo nu en dan hebben we best wat opmerkingen over de geur en smaak. Dat hoort ook een beetje bij technisch keuren. Dat is soms wel een beetje negatief, want eigenlijk gaan we uit van een goede kaas. En die goede kaas die had Wilco de Krom uit het Brabantse dorp Knechtsel. Toch spannend als je begint met kaas maken. Nou, we doen het 2 jaar. En dan is het toch wel gaaf als je op de Zuid-Nederlandse keuring de overalprijs binnenhaalt.
In Hulst zit waarschijnlijk de hulp Sinterklaas met de meeste cadeaus. Jacqueline van der Voorde heeft meer dan 800 pakjes liggen. Samen met 3 anderen heeft ze de stichting Sint Helpt. Die zorgt voor cadeautjes voor kinderen uit armere gezinnen. En dus is het nu even aanpoten en liggen er overal cadeautjes. Gelukkig hebben we nog 1 kamer die cadeautjes vrij is en daar slapen we. Maar ik denk dat het altijd beter is te geven dan te ontvangen. Het geeft toch altijd weer een goed gevoel als ik alle pakjes zie. Het is het eerste wat ik 's ochtends zie en het laatste voor ik naar bed ga. Over 2,5 weken heeft Jacqueline het huis weer voor zichzelf. En zijn de dames alweer bezig met alle donaties, zodat ze volgend jaar opnieuw hulp Sinterklaas kunnen zijn. In een van de Zeeuwse plaatsen die het middelpunt was van de slavenhandel, Middelburg, wordt deze dagen een theatervoorstelling gespeeld over slavernij op het Abdijplein. Over een gebeurtenis van 400 jaar geleden die zich daar afspeelde. Het is 1596. Een groep van meer dan 100 Afrikaanse mannen, vrouwen en kinderen komt aan in Middelburg per schip. Op 18 november worden ze hier op het Abdijplein tentoongesteld. Het zijn gedoopte christenen, dus ze zouden in vrijheid mogen leven. Toch worden ze 2 weken later alsnog gereduceerd tot handelswaar. Opnieuw ingescheept en uiteindelijk in West-Indië verkocht. Daarover gaat de voorstelling Returning the Gays. Oh, the devil's ships smell of decay. Morals are dead, no empathy. Probeer je in te leven hoe het moet zijn, dat je je leven leidt. Vervolgens word je gekaapt, word je vastgebonden, op een boot gezet. Vaar je 9 maanden naar een plek die je niet kent. Ijskoud kom je aan en dan kom je op dit plein waar allerlei mensen naar je gaan kijken. En je hebt geen idee wat er gebeurt. Devil's ships, a living hell. The water's burning and bleeding shells. Wie kan er? Ik kan me gewoon heel goed de ellende inbeelden en ook de angst en dat je gewoon niet weet wat je te wachten staat. En vervolgens werden ze weer verscheept om ergens anders verkocht te worden. Dus ja, het raakte me wel. Had ik maar geluisterd. Nu ben ik hier, alleen. Ik mis mijn dorp. We nemen het publiek mee naar dat moment in november 1596. Maar we vertellen het eigenlijk aan de hand van dans, muziek, spoken word, langs al die verschillende disciplines om te kijken van wat zijn de verhalen die we niet weten. Step, step, step. Ik ken niet een verhaal waarin slaafgemaakte mensen aan land kwamen hier in zo grote getalen eigenlijk verkocht probeerden te worden. Dus voor ons is dat een heel kenmerkend moment waarin er dus op Nederlands grondsgebied het zo tastbaar werd. De verhalen van deze mensen waarvan we de namen niet weten, waar eigenlijk heel weinig over bekend is, om die naar het licht te brengen en om hun leven eigenlijk te eren. Ik denk dat de kracht van zulke verhalen ligt in dat mensen geëmotioneerd raken, dat ze zoiets kunnen voelen. Want je kan wel iets lezen op papier en dan denk je, oh ja, wat erg. Maar het is wat anders als jij die emoties voelt. I am a descendant of Zinga. I'm Akwankara and I'm still alive. The truth is mine. And now I have come back to fight. Step. Volgend jaar is het 150 jaar geleden dat de slavernij werd afgeschaft. De officiële excuses voor de rol van Nederland in dat slavernijverleden volgen nog voor het eind van dit jaar, is ons beloofd. En deze voorstelling drukt ons nog maar even met onze neus op de feiten als het gaat om deze besmette plek in de Zeeuwse geschiedenis. De dag begon erg nat en dat bleef een hele poos zo. Pas in de loop van de middag werd het wat droger en het waaide ook flink. Morgen opnieuw buien, maar ook een heel kleine kans op een zonnetje. En het weekend is wisselvallig. En dit was Zeeland Nu. Ik wens u een hele fijne avond.